je meidbaan aan een Friese taaltest van Praat maar Fries? Echt net? Nou en, maakt niet uit. Ik heb hier een paar Friese woorden, een beetje gekke Friese woorden. Oh jee. En aan u de vraag of u weet wat ze betekenen. Weet u misschien wat ongetiens is? Dat is een gokje. Maar ik ga het een klein beetje vertalen voor mezelf. En dan zou ik zeggen van een slecht bericht of zo. Iets in de geest. Nee. Hoe komt u daar zo bij als u slecht bericht hoort? Een slechte tijding. Ongetientje. Dus wel met tijd inderdaad. Ja. Oh ja, dat is best logisch bedacht. Ja, leuk gevonden. Dus ja, maar ja, het is niet goed, hè? Nee, het heeft met de landbouw te maken. Oh, kom, ploegen of zo. Nee, niet helemaal. Bijna. Nou, weet je dat. Het is het hooi binnenhalen. Hoe? Ja. Ja.